Dit jaar heeft Madonna zich ernstig misdragen tijdens de finale van het Songfestival. Madonna liet geheel onverwacht voor de organisatie de Palestijnse vlag, symbool van de omverwerping van de staat Israël, op het podium zien. Aangezien er sterke aanwijzingen zijn dat de popster zich ook met de volgende editie van dit Songfestival zou gaan bemoeien, wil de PVV voorkomen dat er zo weer onwenselijke antisemitische taferelen ontstaan. Voorzitter, stel je voor dat Madonna ineens met de Marokkaanse vlag, de Turkse vlag of nog veel erger de EU-vlag op het podium gaat wapperen. Voorzitter, het is zelfs zo erg dat eind juni in het AD melding wordt gemaakt dat Duncan en notabene Madonna als ambassadeurs voor Rotterdam worden gezien. Graag werp ik elke associatie van Madonna verre van onze stad. Voorzitter, daartoe dien ik de motie Madonna verbod Rotterdam tijdens Songfestival in. Dat geldt voor de dag van de finale. Dat staat hier uitgebreid in beschrijven, alsjeblieft.